de Rome en Jew. Hij is de gra, gewil een roog, wil een schalliges erochkel aan de Alpen. Agus een roog is immelige, rien lorak, aan te skieren aan hem heen. En Jew, geef me mag, en jij niet aan zo. Haar was een jaar aan een eer huur de halve. Haar weitje is roestak moren geer die 4 kilometer in jener per Bishinja haar school bicyclen is een 6 kilometer geek, mis toshi shiner strep. En ju, ham ik die maher, movraher, is cabbage. Han plee furiste in toshoch, a harate varishin. Femi skielen bicycle bunye viakent, han plee fast kuank, krikoch, agus sporsho. Hashin a challenge guma fashker bound the maichin. Sjoch verder wil zijn vaak aan de bicyclen, gierig niet even loch. Hij zijn gierig toch een akel en sjoch, bij zijn streefzus en sterren en al een chin. Sjoch lachen. Wel, hij zijn er toch een streef, een weitje. Hij zijn maar koeikje geleid met er eerste en draaste. Ik is kietmeter van de willigenis, agus han is shalien a fastens erkel. Hij kujoch gefastens krikkig, eis nas kunnerstig, eis femishine wie kuremoch. Wirige unjochen ja luch cheserkin, den bjaun, ar lorak den big tubastan. Na gaan het toch, maar haar de krikken goed briestje. Strepshin durf, ach uiteindelijk zijn harischer de krikken moren haar zin. Hij zijn chemical, agus maag, hij is was een lork briesje aan zijn krik. Hij is van 12 aan. Hij zijn ook mulig een weitje in ist, agus hij een shallie een goed bria mag in het hoofdje. Hij me glee heingel gamo water, een doekie go, een kijk blaste haar zo. En je zou hier toen ze recht bij je weitje. Nee, ik moet maar zo maar tegen pioneers. Had ik me en George een vechtkin en je een shalien is bria aan een berichtdien. A ha zo. Agus, she. Tuf sheer rosh, een kuan ski, agus fies na hillen en sheer. Has je een nish a charnig on weitjen, als samulach ruchtak moor hosjehoorn. En roog is immelig aan de Alpen. Als je een fijn gemullig rugstak moorden is, als we me daar nog tukke iets vatten, maar maar 3 kwart aan de huur ik had het mooi. Als aan zijn tanden haar rug aan, als schouw goed rug ze haar glachen zo. Of we me daar genoeg een weitje vatten op bedorren, ska gno nirritje grikken aan waar gema kas is wakken strep in haar laven is leer kassen. Achere brugstak boer garoe ietsje go vatten en wie door Suez. Skit ik even zien wie haast gema vekkeloch garoe ietsje go durf. Shin van een jachtje in Suez voor maar koiker in de hietje nog schier in de hietje. Als je maar leefwielen is van piljoen is, gaat er iets vatten. Ga op een gassen, wie heeft geski? Ach, en heel de knursten zeggen. Nach mami het al schies, schach zus. Rep zien mielijke lijmechter en ju, als heel zien konus 10 kilometer. Check of jacht in een laag. Rutte bedorre, rij me dier naar mijn weg. Ach, een rutte jaar.